Simansando está en Porta y Aruba está una destinación preferencial a Hopi durante temporada aquí. Aeropuerto Bibiat interessa vuelo extra para por cumprir que demanda. E aí aqui viaja mais essa aqui está mostra de lobira simang bastante ocupado riba nos isla para qual aeropuerto também está em preparação para por receber nos visitantes. Het is traditioneel een week waarbij we veel bezoekers verwelkomen uit Venezuela. Dat geeft elk jaar een uitdaging om die te verwerken. Er zijn een aantal charters, meestal van Venezolaanse maatschappijen. Ik heb nog niet helemaal zicht erop hoeveel dat er dit jaar exact zullen zijn. Dat is ook in de laatste weken wordt dat pas bekend. En er is heel veel general aviation. O mercado mais grande que está visitando as islas, especialmente durante a semana aqui, é um venezuelano. No passado, chega de passa com o avião chiquito vindo fora de Venezuela, não por anihanha lugar para estacionar na nosso aeroporto, como que já acaba estava também. Atrás arriba aqui, mesora e te espera que aqui está diferente. Het afgelopen jaar hard gewerkt hebben aan een uitbreidingsproject op de zuidkant. De zuidkant is waar de general aviation plaatsvindt. En we zijn hoopvol dat we een groot aantal van die capaciteitsvragen in ieder geval dit jaar kunnen voldoen. Het is ook een beetje afwachten wat de Venezolaanse markt natuurlijk doet. Iedereen is bekend dat die in onzekerheid is. Wil de Venezolaan reizen, ja of nee? We moeten het een klein beetje afwachten nog. Walter espera que el mercado venezolano por mejorar, Pasina nos por mira un Siman Santo beneficioso para nuestro turismo.